Goedemiddag. De grote Friese reunie die takomie plak Finesoes stiet faai. Organisator Friesland Verbindt had grote geldproblemen. De subsidiestremen dreigen het verlent te gaan om het Friesland Verbindt net met de tassijne eigen bijdrage komen in. In de provinciale steden binnen grote zorgen over Friesland Verbindt en het teruggaan van haar activiteiten. De stedenfractie van de VVD had er vragen gesteld aan deputaire Poepjes die binnen tussen beantwoorden. Het financiële probleem. De bijdrage van het bedrijfsleven wie aan het doen. Ja, en er is al wel heel uitjoen. Dus ja, we hier was zorgen over of we in Takomierik wel de reunie realiseren worden. Want dat is wel een van de haatpunten voor Friesland Verbindt. Deputaire Poepjes wil daarom dat Friesland Verbindt gewerkt met andere organisaties, zoals Friesland Marketing, die tek Friesen door de vrouw verbinden wil. Toch denkt de VVD dat die oplossing te let komt voor de grote Friese reunie van Takom hier. De Waadzee moet internationaal beheerd worden als een natuurgebied. Dat is de uitkomst van een groot symposium over het waard dat deze week gehouden waren op Texel. Er worden wel afspraken maken tussen de landen om de Waadzee heen, maar daar wordt nog net op tasjoen. Boven dat had Duitsland, Denemarken en Nederland verschillende wetgeving en worden er daarom verschillende maatregels naam. En dat is net goed, zo vinden de wetenschappers. Omdat het zo'n één systeem is, zeggen wij, dat moet je als één systeem beheren. En dat wil helemaal niet zeggen dat je niet lokaal allerlei verschillende dingen kunt doen. Dat is prima. Maar er moet ergens een autoriteit zijn die de overzicht over het geheel houdt, die ook de macht of de mogelijkheid heeft om beslissingen te nemen die goed zijn voor, het is per slotverrekening een World Heritage Site, dat we dat goed bewaken. Nevens de provincie is die internationale aanpak er voor een pad al, maar deputaire Skokker is het er maar eens dat dat nog beter kan. In het nieuwe bobsledenteam dat de Olympische Spelen in Sochi helje mat zitten twee Friezen, Sibren Jansma, de bekende, en nijkommer Jeroen Piek. Klaar! Oké. Piek heeft een plak in het team gekregen na een selectiewedstrijd op het Jereveen. Hij komt uit de baanatletiek, maar het team op waai helpen naar de Olympische Winterspelen in 2014. Dat is en blijft het doel. Daarvoor binnen we mij als team teruggegaan naar Vancouver. Maar het moet wel, wij willen daar wel heen om een prestatie te zetten. We gaan er net heen om daar mee te doen. Dus dat is voor u het belangrijkste dat wij aanknopingspunten vinden dit jaar en komend jaar we binnen de goede wij. De fusie van de gemeenten Kastelaan, Gastelaan, Sleertien en Lemsterlaan zal in 2014 gerealiseerd worden. Op 1 januari van 2014 moet de nieuwe gemeente een feit wezen. Dat had de stuurgroep van de fusie afsprutsen met het ministerie van Inlandse Zaken. De gemeenten zelfs wonen eens al een jaar eerder fuseren, maar minister Donner wil vasthouden aan de uitstelde datum. De bezuinigingen op de Friese Academie hebben geen grote gevolgen voor de Friese wetenschap. Dat zei deputaire Janne Wietske de Vries. De provincie kost €50.000 op het budget van de academie, ter grote argwage van directeur Salvada. Maar nevens de deputaire valt het al wel wat ta. De academie zou juist een soort extra yield krijgen voor taalonderzoek en nijbouw. De opknapte bunker van Koehol bij het Tjemerum is het officieel openen. De bunker uit de Tweede Wereldoorlog wie er min onta en het wetenschap woont zelfs Fort Helly. De stichting Bunker Koehol heeft er alles ondien om het historische gebouw te behouden en op te knappen. Al met al heeft dat €40.000 kosten. Wat je zien kennen, dat zijn alle foto's van vroeger. Alle opschriften van hoe het vroeger al was. Boeken. Dan kom ik nog uniformen komen erin. Legervoertuig komt erbij. Echt om te zien van nou, zo wie het, zo waar er leeft. En dit weer de bedoeling van deze bunker. De bunker zal 6 weekend in het hier iepen wijzen. Komend weekend voor het eerst. In Snits twitter je ze net, ze snitter je. Justerjoen waat de beschermhillige van alle snitser twitteraars binnenhellen en die heet Snitterklaas. Dat gebeurde bij de tweede snitterbijeenkomst, want in de stad is het twitteren net alleen nog een digitaal sociaal gebeuren, maar ook een echt sociaal gebeuren. Vol verwachting wacht je erom 60 onwijzige snitteraars op Snitterklaas. Wij snitteren de hele week een beetje deur en wij stimuleren elkaar. We zetten sneek op elkaar. Er is snitterbitter van de weduwe, er zijn snittertaarten, er zijn snittergedichten. Nou, gaan ze maar deur. En wat dat nou krijgt is, ja, het is een fenomeen. Een fenomeen moet je nooit uitleggen, want dan verzwakt het.
ben benijd dat hij cadeautjes jouwt. Het waren dan nog. Joen en vannacht zakken de temperatuur ontzaan min 1 graad of 2 graden boven nul. Op een soort plakken is er zwiere nachtvrost, maar mist en mistbanken. Morgen wordt het lieke nog 13 graden bij een matige en vrij krachtige zuid-zuidestenwind. En daardoor viel het kouder aan en nachts is er weer kans op frost onder groen. Snijn, ik mooi en zinneschien waar bij een temperatuur van zo'n 13 graden. En daarmee ben we aan het eind van dit kwarte bulletin. Aanstom 6 uur ben we er weer, maar meer en oornijs. Graag ontan.